We vliegen boven de A73 in zuidelijke richting naar Vendraai. Voor ons ligt het bedrijventerrein De Hulst. We zien de wijk Brukske en als de camera verder naar rechts zwengt, dan komt het terrein van instelling Vincent van Gogh voor geestelijke gezondheidszorg in beeld. Vanaf het begin van de vorige eeuw worden daar in de bosrijke omgeving psychiatrische patiënten behandeld en verpleegd. En dan komt het centrum van Vendraai in beeld. De geschiedenis van Vendraai is niet groots te noemen. Een plaatsje aan de rand van het woeste gebied De Peel, met al vroeg in de geschiedenis kloosters, die lange tijd een dominante positie innemen in het dorp. En het is dan ook niet verwonderlijk dat het gemeentehuis nog net onder in beeld is gevestigd in een oud klooster. En nu, midden in beeld, zien we de Sint-Petrus Bandenkerk. Vanwege de hoogte van het schip van de kerk, ook wel de kathedraal van De Peel genoemd. Het oudste deel van de kerk stamt uit begin 16e eeuw. Maar het grootste deel is redelijk nieuw. De Tweede Wereldoorlog hield flink huis in Vendraai. De toren werd opgeblazen en de kerk leed zware schade. De kerk werd kort na de oorlog herbouwd. Met de toren gebeurde dat pas in 1962. Tegenover de kerk zien we een complex in aanbouw van woningen en museum Borggraaf. En in dat museum zullen het Vendraais Museum en het Museum voor de Psychiatrie binnenkort onderdak vinden. Zoomen we uit, dan zien we Vendraai nogmaals in volle glorie. De groene cirkel is het terrein van psychiatrische instelling Vincent van Gogh. En daarachter zien we bedrijventerrein Smak ter Heide. Vanaf de jaren 50 is Vendraai een industrialisatiekern. De komst van Renk Xerox in de jaren 60 gaf Vendraai een groeispurt. En door de aanleg van de A73 werd Vendraai nog aantrekkelijker voor ondernemers. De trots van Vendraai op dit moment is Inalfa. Het bedrijf maakt daksystemen voor veel automerken. Het nieuwe, opvallende pand van Inalfa ligt aan de A73 op bedrijventerrein De Hulst, waar we deze reis ook begonnen en we verder gaan in zuidelijke richting en Vendraai achter ons laten.